Hallo, mijn naam is Hugo Nijg. Ik wil graag iets vertellen over de optie CircoView in het CircoVision 5 programma. Ten opzichte van CircoVision 4 onderscheidt deze optie in CircoVision 5 zich doordat er gebruik gemaakt wordt van draaiende onderdelen. Een ventilator die draaiend in beeld staat wanneer die ook daadwerkelijk functioneert. Je kan vanuit de ventilator doorklikken naar de betreffende instalpagina van die ventilator. Het programma is voorzien van links, zowel naar instellingen als naar metingen als naar instelpagina's. Hoe ziet dat eruit? Ik zal een paar voorbeelden tonen. Met CircoView zijn dit de beschikbare plaatjes die zo al eens gemaakt zijn. Als eerste een inzicht krijgen in een afdeling kan er bijvoorbeeld zo uitzien. Voor een zonnewarmteregeling kunnen we op deze manier tonen hoe de luchtstromen werken bij het zonnewarmtedak. Dus anders als op een meetpagina weergave is nu direct inzichtelijk welke temperatuur zich waar bevindt. Hoe de mengverhouding is tussen de luchtkleppen, welke lucht wordt ingeblazen door het product. Een ander voorbeeld van dit inzicht is een bewaarcel. Een bewaarcel kan ook op deze manier vormgegeven worden, zodat direct inzichtelijk is of alle ventilatoren van de circulatiewanden en de koelverdampers functioneren. Voor een kas is dat ook inzichtelijk te maken op deze manier, zodat direct inzichtelijk is wat de stand van de ramen is, in dit geval een klein kiertje. Wat de stand van de schermen zijn. Ik heb één scherm bijna gesloten en een scherm wat minder gesloten. In hoeverre de circulatieventilatoren draaien, wat de netten doen. Het is niet alleen mogelijk om op die manier dat inzicht te geven in een afdeling. Het is ook mogelijk om vanuit het CircoView te bedienen, ook over meerdere afdelingen. Kijken we bijvoorbeeld daarnaar, dan hebben we hier een overzicht van de diverse alarminstellingen in diverse afdelingen. Waar vandaan we hier niet alleen het vergelijk tussen de afdelingen kunnen maken, maar ook direct de betreffende instellingen aanpassen naar smaak. Ook is het mogelijk om een plattegrond van uw bedrijf te tonen en daar vandaan te bedienen. Kijken we naar zo'n voorbeeld van een plattegrond, dan zou dit de plattegrond van een schuur kunnen zijn waar we in dit geval ook de temperaturen tonen. En wel op een dusdanige manier dat niet alleen de gemeten temperatuur inzichtelijk is, maar dat het ook duidelijk is hoe de temperatuur zich verhoudt ten opzichte van de door u gemaakte instellingen. Kijken we zo naar een voorbeeld van kassen, waarin we van een vijftal kasafdelingen de temperatuur en de vochtmetingen kunnen bekijken. Of van een bewaarschuur of andere kasafdelingen. Ziet dat er als volgt uit. De wijzer die zit op dit ogenblik tussen een minimum en een maximum ingestelde waarde in. Dus in het groene gebied, dat is goed. Wanneer die te veel gaat afwijken, zal die uiteindelijk in het rode gebied komen voor een te laag alarm of een temperatuur te hoog alarm. Op deze manier heeft u snel en duidelijk overzicht over meerdere afdelingen, over meerdere metingen van uw bedrijf. Al deze plaatjes zijn door u zelf eenvoudig aan te passen, zelf te maken. Daarbij kunt u uw eigen foto's importeren en gebruiken. Het aanpassen gaat als volgt. We hebben zo'n plaatje voor ons. Wanneer we zo'n plaatje met rechts aanklikken, hebben we de mogelijkheid om het CircoView plaatje aan te passen. En kunnen vervolgens links uit dit venster, waar alle velden lichtblauw zijn geworden, kunnen we die betreffende velden in het venster erbij slepen. Willen we bijvoorbeeld de CO2-meting in het venster erbij vermelden, erbij tonen, dan is dat een kwestie om die betreffende CO2-meting aan te klikken, erin te slepen, hier los te laten. En ik heb direct inzichtelijk wat de betreffende CO2-meting in die kasafdeling is. Heeft u nog vragen? Laat het mij weten. Ik help u graag verder.